Piet en Berber Swart zouden dit jaar de marathon van New York rennen. Maar dat gaat helaas net terug. Ja, ik baalde eerst dat bot. Je bent er helemaal op ingesteld. Je bent een prut aan het erin en nou ja, dat is gewoon balen dat zij het dan net teruggeeft. Maar we wisten al wel redelijk snel van nou, hier wordt al verplaatst naar volgend jaar. Dus dan kiest hij daar wel op instellen en dan geven we het volgend jaar gewoon voor. En wij zijn direct van nou, ja, we moeten gewoon Yieldblow inzamelen voor het goede doel. We rennen voor het Beatrix Kinderziekenhuis. En nou, allereerst ben we begonnen met shirt sponsoring actie. Dus we hebben verschillende bedrijven vragen voor hun logo's op uw shirt. En daarmee rennen we eigenlijk in de trainingen rennen we daar mee. En dat we wedstrijden hier rennen we direct mee. En er zijn heel wat bedrijven die ons sponsoren wonen. Dus dat is hartstikke mooi. Ik heb een actie die in mijn klussen. Ik een klus en het saldo van het Beatrix Kinderziekenhuis in de plus. Dat is mijn slogan. Ik ga daarbij al hoezen schoonmaken, dagwatten. Ik doe zelf wel omheen. En heel veel de meesten doen net omheen. Dus ik denk van, ik breng wat bladjes bij ons op de buurt. En in no time hier ik een stuk of 8 reacties. En dat had toch een heel mooi bedrag opsmieten, over de €1000. Dus dat was een hele succesvolle actie. Dan jongen ik weer jedje. En op mijn jedje heb ik inderdaad tracteren op gebak met het logo van het Beatrix Kinderziekenhuis. Nou, en de meesten joegen wel zo royaal. Dat was gewoon geweldig. Volle meer dan ze me normaal joegen. Dus dat was echt een super actie eigenlijk. Op het moment ben ik bezig met een kerstactie. We hebben kersthangers en muurcirkels en zo. En die proberen we echt te verkeerpjen. We moeten toch even wat oorstinken even van met corona. Want we wonen eigenlijk wel volleybaltoernooi of een sponsorloop of zo. Maar ja, terug de omstandigheden ook en dat net terug in. Kevin is dus ambassadeur. Ik zit zelf in het onderwijs. Ik werk op Singelenburgum. En Kevin is een leerling van u. En toen ik deze van het Beatrix Kinderziekenhuis rennen wilde, liep Kevin me een ideale ambassadeur. Hij is enthousiast en een geweldige kerel. Nou, ik had eigenlijk een ziekte. En dat is een ziekte dat is waar die slijm in de long voor het tijger is. En dat het wel eens, ja, dat is er wel ziek van geweest. Dat is soms weer een blauw hingje. Maar dat had eigenlijk wel een beetje met die darmen te maken zien. Hier terug leidt Kevin geregeld in het ziekenhuis. En dat is vanzelfs net leuk. Maar ik kijk wel een week in het ziekenhuislijn. Maar daar zorgt ze wel goed voor die. En daar zijn wel leuke activiteiten. Zoals een bingo. En een bioscoop. En ja, hele veel speeltjes van, bij psychiaters of zo. En ja, dat is wel leuk. We rennen ervoor omdat zij, ze krijgen natuurlijk wel yield van de overheid samen, maar er wordt geen yield vrijmaken voor het onderzoek. En de stichting doet dat wel. Dus met onze donaties gaat er een bedrag naar het onderzoek. Maar daarnaast jou is ook een pretty yield om een sfeer daar, zeg maar. Dus ze maakt ze van de gezin zo mooi mogelijk eigenlijk. Ik vind het heel goed van hun. De overheid houdt geen yield voor als de activiteiten waar yield van wordt dienen, voor de speeltjes. Of voor de prijs van de bingo, of voor de films. Want daar hebben ze wel yield van nodig. Check op onze actiepagina, want daar hebben we de acties ook op staan. En ook de kersthangersactie, dat doe ik mij voor thuis. Vooral voor de band in het Beatrix Kinderziekenhuis. Meesken alsjeblieft, help ons, doneer. Want hoe meer we doneren, hoe meer ze er doen kennen.